Deze week een bomvolle week. Leuk dat je weer kijkt. Vlog nummer 22. En wat gaan we doen? We gaan paardjes wedden bij de draverij. We gaan naar Buma NL. En ik zit in de auto met niemand minder dan... Monique Smit. Leuk dat je weer kijkt. Het is de 22e vlog. Hartstikke leuk. We zitten hier een heel leuk groepje. Ze willen niet op beeld. Ja, zo met lege glazen. Maar goed, we zijn hier in Middelblik. Het is vandaag de draverij. Draverij weekend. En de paardjes lopen hier voorbij. Lekker hier te drinken. Dus ik laat je even zien op goede paard gewet heb. En trouwens, even één ding. Ik zit hier alleen maar met vrouwen. Moet je kijken. Vrouw. Nog weer vrouwen. Alleen maar vrouwen. Dus mijn paard, nu met mijn paard rennen. En hij moet winnen, want hij heeft net verloren. Dus... En dan is het gewoon weer maandag of nee, dinsdag. Dinsdag, ja. Gisteren hadden we de draverij. En vandaag zijn we weer onderweg richting Den Bosch. Daar zijn vandaag de Buma NL. Het is een evenement speciaal voor het Nederlandstalige lied. De makers, de artiesten, de schrijvers, de componisten, alle radiostations, iedereen is daar aanwezig. Om daar een leerzame en leuke dag van te maken. En s'avonds zijn er nog al een awardafreiking. En we hebben een show. Wordt leuk. We gaan die kant op. We hebben een lezing als eerste van Marco Bussato. Ik word nog even langs Radio NL. Dus ik neem jullie gewoon gezellig mee. Fantastisch. We zijn inmiddels gearriveerd hier in Den Bosch. Ik zit hier bij Radio NL. En als je dan even hier, we stellen bovenin trouwens, een steentje. Het gaat gebeuren. Daar heb je Xenox, VBRO en daar hebben we Sterren NL, Pure NL is er ook nog. Dus een drukte van je welste. En zometeen gaan we aftrappen bij Radio NL, daar zijn we natuurlijk nu al. En over een paar minuten gaan we daar ook een liedje zingen en een klein interviewtje. Dat is leuk. Voor al die concerten die je doet, de meest verkochte kaart, de populairste artiest in de concertzaal. Nou jongens, dat was een hele leerzame lezing van Marco Bussato, hoe hij het vak beleeft en lezen kon. We gaan nu richting een YouTube-conferentie, richting een lezing. Dat is geloof ik met Frans Bouwer, dat is ook wel wat leuk. In de praktijk hebben gebracht, hè? Ja, het is een... Oké, het woord mag... Ja, het woord is een nemen. Facebook, YouTube, het is eigenlijk niet meer weg te denken uit ons artiestenbestaan eigenlijk. En het is ook iets wat eigenlijk allemaal bij ons dagelijkse leven is gaan horen. Ik zal straks mijn verhaal vertellen. Dennis naast mij is de man die het Frans Bouwer media gebeuren behelst. Die dat ook achter de schermen regelt en die ook vanuit zijn oogpunt kan vertellen wat Facebook is en waarom het juist belangrijk is. Zeker ook voor nieuwe talenten. We zitten in de fotoboot, even kijken. We zijn net gemaakt, Ongelooflijk. Komen ze er meteen uitrollen? Ja, dat is wel waar. Dat is wel waar. Komt er wel aan, Lucas? Duurt lang. Oh, kijk. Ik trek wel hetzelfde hoofd. Ja, het is weer top.
Waar artiesten zijn, zijn borrels, jongens. En we staan inmiddels bij de borrel van Puma. Het is onwijs gezellig. Hier heb je Alex onder andere, jongen. Moshiro hier ook. Adem is een grote bladerbaas. Grote bladerbaas. En, het is de vrouw van Udo Jurgens. En het is gewoon weer gezellig. Goed gezellig. Dat zou je wel willen. Moet ik even, Gerard, voor jou speciaal moet er nog een getrokken shot genomen worden. Dames en heren, ik heb hier Joey Hartkramp. Pasco Reedekker. En hij wil mee naar de taverne, maar heb jij wel entreekaarten dan? Nee, ik kom er niet in. Ongelooflijk. Kom jij er wel in? Mikey Petersen staat hier ook bij. Elke avond zie je me daar. We zitten weer in de auto. En het was maar een dagje wel gisteren bij de Buma NL. Een hoop interessante dingen gehoord over social media, over YouTube. Over van alles nog wat, over het artiesten als ze zijn. Nu zijn we weer richting een collega-artiest waar we mee gaan vloggen in de auto. En dat is niemand minder dan Monique Smit. Het is lekker dichtbij, Volendam. Nou ja, ik hoef in ieder geval niet naar Brabant of omgeving te rijden. Dus we houden het lekker een Noord-Hollands onder ons met Monique Smit. Die zal meteen uitspreken. Staat hij aan? Hij staat aan. We zijn nu gewoon online. Zo. Ongelooflijk. Ja, goed. Ja. Ik ben nog een beetje van gisteren. Kleine oogjes van de Buma NL. Maar hoe is het met jou, Monique? Ja, gaat goed, Pascal. Ik ben net terug van vakantie. Ja, heerlijk opgeladen. Ja, dat zeg je goed. Ik ben echt 2 weken vrij geweest. En ik heb ook echt 2 weken niks gedaan. Dat ik op een gegeven moment ook een belletje kreeg van... Wil je wel even je mail checken? Oh, ja. Het zou wel handig zijn dat je gewoon even af en toe antwoord geeft. Ja. Ja. Maar bij mij heb ik altijd zoiets van... Vakantie is vakantie. En dan ga ik ook niet op mijn telefoon zitten. Dat is lekker, hè? En ik ben er toch niet op dat moment. Dus... Hoor je later wel van. Hey, maar vakantie, maar had jij niet al een beetje vakantie gehad? Want we zien je niet meer. Wat doe je? Je bent weg bij de Avrotros. Ja, klopt. Maar hoe en wat? Nee, vertel ik heb totaal geen vakantie. Nee, dat begrijp ik, maar nee. Je bent een beetje uit beeld. Ja. Ik ben nu gestopt met de programma's die ik deed. Ik wil graag wat anders doen. En soms moet je dan bepaalde deuren sluiten voordat anderen open gaan. Tenminste, dat heb ik... Heel filosofisch gezegd. Ja, en dat is ook wel zo. Ik heb heel veel gesprekken inmiddels. Oké. Okay. En nu ik moeder ben, dat klinkt dan gelijk zo oudbollig, hè. Maar dan heb ik maar je bent 27, toch? Ja, daarom. Ja. Maar dan heb ik zoiets van, ik ga pas iets doen als ik het echt leuk vind. Als ik er echt 100% achter sta. Anders ben ik lekker niet. Nee, precies. Ik ga... 2 albums uitbrengen nog dit jaar. In oktober eentje en in november eentje. Hey, maar is het 2 totaal andere albums? Of is het echt weer de ene kinder-cd en de andere gewoon een... Nee, een allebei dus. Allebei, oké. Ja. Ja. Want ja, ik word ermee doodgegooid thuis. Hij mag niet af. Het zijn of de liedjes van papa of de liedjes zijn. Nou, luister ik niet heel graag naar mezelf. Dat zou jij misschien zelf ook wel hebben. Oh ja, zet je vrouw de liedjes van jou aan? Ja. Want dus dan gaan ze dansen. Dan doet, hè? Ja, gaan ze dansen. Of Monique Smit. En als Monique Smit afgezet wordt, nee, moet weer op. Dus, maar geen Monique Smit eigen muziek, hè? 2 kleine kleutjes. 2 kleine kleutjes, ja. En wat is dan een favoriete liedje? Zomer, wat doet een eendje? Ja. Die olifantjes, hè? Ja. Wat doet een eendje? Kwak, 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 kwak. Ja, nee, we kennen ze allemaal. Dus jij hebt zoiets van, Monique, wanneer komt in godsnaam een nieuwe CD? Want ik ben die liedjes een beetje zat, ja. Ja, dat snap ik. Nou, als het goed is, 23 oktober. Als top. Ik de datum... Je hebt het allemaal ingezongen. Goed heb onthouden. Ik heb het allemaal ingezongen. En dan komt er in november nog een Sinterklaas album aan. Oh ja, leuk. Met iets van 15 liedjes erop. Superleuk. Dus de aankomende periode heb ik genoeg te doen. We hebben weer een leuk verjaardagscadeautje, want die van mij zijn 4 december jarig. 4 december zijn ze geboren. Ja.
drama-datum eigenlijk. Ja, eigenlijk wel, hè? Ze waren 6 weken te vroeg. Oh. Dus dat is helemaal niet gepland. 3 december had ik audities van Bloed, Zwijn en Tranen en 4 december waren ze geboren. Tijdens de auditie brak ik de vlies. Oh. En toen moest je gelijk naar huis? Toen moesten we, nou ja, we sliepen dus die auditie van jou, hè, dat was niet normaal. Dat was echt niet normaal. Nou ja, goed. We sliepen in een hotel. Daarnaast, dat is in Nijkerk of zo. Ja. En we sliepen in een hotel en 's middags waren de vliezen dus al gebroken. Maar dat hadden we helemaal niet in de gaten. Hoe bedoel je? Dat, ik had het idee dat ik in mijn broek had geplast. Ja, had Kim dus ook. Maar die dacht echt van, oké, ik heb in mijn broek geplast. Dus, we hadden helemaal niks in de gaten. En 's nachts zei ze van, volgens mij is het begonnen. Oh. Maar ik lag er net een uur in. Ik zei, volgens mij moet je gewoon even lekker gaan slapen. En toen zo geschieden. Maar het gaat niet om mij, we gaan het lekker over jou hebben. Want, ja, maar jeetje. Oké, volgende keer neem ik jou mee in de auto. Dan ga ik jou allemaal vragen. Nee, deal. We hebben elkaar te lang niet gesproken. Maar we hebben elkaar wel gesproken, maar het was tijdens de kermis. 2 weken geleden, ja. Ja, dat was met een paar biertjes erbij. En dan heb je het niet over serieuze zaken. Nee, maar ja, zo is het bij ons gebeurd. Hey, en jij hebt nu ook een kleintje, Noah. Ja. En nou, mooi mannetje, ik heb hem net even gezien. Super, hè? Hij is geweldig. Huisje, boompje, beestje, helemaal gelukkig? Ja. Ik had eerst zoiets van, als nou Noah 1 is, dan gaan we voor de tweede. Oh ja. Maar ik moet zeggen, Noah is ontzettend makkelijk. En juist omdat ik bang ben dat ik nooit meer zo'n makkelijk kind ga krijgen, wil ik hier toch nog maar even extra van genieten. Ja. Want 2, nou je weet er alles van. Ja. Dat is toch even een dingetje. Best pittig, ja. Ja, ja, dus ik wacht. En vooral voor moeders, dat is toch al anders. Hè? Want je bent wel een carrièrevrouw, maar je bent ook moeder. Dus heb ik het met Tamara Tolles over gehad. Ja, ze zegt, ik ben toch moeder. Ja. Ja, dat vind ik lastig. Want zoals Jan, mijn broer, is ontzettend ambitieus. En die gaat altijd voor goud. En die haalt het ook altijd. Want die zet wat dat betreft alles opzij. Want hij is de vader. En ik denk, dat merk jij misschien ook wel. Dat is toch anders als je de vader bent. Als moeder zijnde. Wil je niet 7 dagen in de week weg zijn? Of dan vind je 5 dagen in de week al rottig. Want dan denk je, ja, maar dan zie ik mijn kind niet. En ik wil mijn kind graag zelf opvoeden. Niet door de oppas. Of door, ja, dat wil je niet. Dus nee, dat is, maar dat is voor mij best wel lastig. Want je moet natuurlijk wel, je moet dat gevoel wel houden. Mm-hmm. Je denkt, oh, ik wil dit en ik wil dat. Ja, terwijl als je thuis bent, heb je zoiets van, maar misschien wel, dat een beetje... klinkt dom, mag gezien worden, weet je wel. Dat wel in de picture blijven. Precies. Ja, nou, en daarom komen we zo meteen gewoon met 2 albums uit in 2 maanden tijd. Bam. Wie kan dat zeggen? Ja, helemaal goed. En ik ben ook nog bezig met een eigen single. Echt? Ja. Maar gewoon echt een volwassen single bedoel ik? Ja, een liedje voor in de feesttent. Want daar wordt nog steeds voor geboekt. Ja, leuk. En het is toch een beetje gek als ik daar de 10 olifantjes ga zingen. Ja. Ja, nee, heb ik trouwens al een keer gedaan met carnaval. Oh, leuk. Ja, toen werd hij wel goed ontvangen. Hey, en je haalt het net zelf al een beetje aan. Je bent de zus van Jan Smit. Zusje. Ja, het zusje. En het draaide altijd om Jan, denk ik, bij jullie thuis. Ja. En toen op een gegeven moment hadden jullie een relive soap. En we kennen jou eigenlijk van de 3 liter eieren. En dat soort kreten helemaal. Ja. Hey, maar hoe maak je je daar los van? Je bent toch op een gegeven moment een eigen pad bewandeld. Is het niet moeilijk? Ja, nou, door die 3 liter eieren... Dat was gewoon echt heel dom. Maar je bent een beetje blond. Ja, maar ik moet zeggen dat ik echt wel slimmer ben dan dat, hoor. Maar ik was een jong meisje, een camera op je gericht. En toen, ik las het verkeerd voor. En toen stond de camera uit, kun je nagaan. En toen ging op een gegeven moment zetten ze de camera aan. Nou, kun je dat nog een keer zeggen wat je net zei? Ik zei, ja, maar dat was niet goed, weet je wel. Ja, maar dat is grappig. Dus dan... heel naïef, ga je dat nog een keer zeggen en dan wordt het op camera opgenomen. En dat werd gelijk... En toen Jan de televisiering won met gewoon Jan Smit, van alle genomineerden werd dan 20 seconden een stukje uitgezonden. Precies en dat zat erin. Precies dat stukje. Dus ik zakte natuurlijk door de grond heen daar in die zaal met mijn gala jurk aan. Maar toen ben ik wel gevraagd door John de Mol. Okay. Om mee te doen aan Just Two of Us. Oh ja, dat heb ik ook nog gedaan, ja. Ja. Dat ben ik helemaal een beetje vergeten. Ja, nou daar is eigenlijk is het balletje gaan rollen. Want ik kon helemaal niet zingen, of helemaal niet. Ja, niet goed, nee. Nee, tuurlijk ja. En daar ben je begonnen met zingen. Dacht iedereen van, hé, dit is leuk. Ja, en toen zeiden ze ook van, goh, kijk, ik ben geen Glennis Grace. Dat hoef je ook niet te zijn. Maar ik ben wel een entertainer. Ik vind het wel leuk om mensen te vermaken ook. En als je dan een beetje kan zingen, kijk hè.
Dan heb je al gauw een showtje. Samen met Tim erbij op een gegeven moment. Op een gegeven moment met Tim erbij. En ik ging meerdere programma's presenteren. En dan krijg je gewoon eigen fans. En vooral omdat ik me op kinderen ben gaan richten. Kinderen vroegen aan mij, is Jan Smit jouw broer? Die weten niet beter dan dat ze mij ook van tv kennen, weet je. Dus de volwassen mensen hadden misschien zoiets van, dat is dat zusje van Jan Smit. Maar kinderen zien dat niet zo. En dat is juist zo mooi. En die worden alleen maar ouder. Dus ik denk dat dat vanzelf wel... We praten toch heerlijk makkelijk. We zijn al 8 minuten bezig. Eigenlijk hou ik het altijd zo korter. Maar maakt niet uit. Ik vind het heerlijk om even een beetje te ouwen. Maar je moet ook even wat zingen nog. Ja. En we hebben een USB'tje erin gegooid. En we gaan even kijken wat er uit komt rollen. Ga je naar die? Wat wil je van me horen? Deze. Blijf vanavond bij mij. Nou. Daar gaan we. Pascal. Jij kijkt naar mij en ik kijk terug naar jou. En voordat ik het weet, worden mijn handen klam. En jij loopt naar mij, vraagt wat ik drink en wil. En ik zeg, ik wou dat jij me even in je armen nam. Oh, en handjes in de lucht, ja, ja. Eén vraag die ik zou willen stellen. Eén vraag aan jou. En wat zingen we dan? Ben je vannacht na voorbij mij? Zie ik je lauw later aan het ontbijt? Welke fantasie heb jij wanneer je naar me kijkt? Ga jij met me mee? Dat is zo lief, hè? Ga jij met me mee? Wat een tijd een beetje jaloers. En jij zit naast mij, want je hebt me betoverd met je ogen en je stem. Ja, jij bent helemaal... Kijk, Kim eigenlijk ook? Jazeker. Oké. Okay. Jij pakt... Oh, lieve Kim en Martijn, dat is trouwens niks persoonlijk. Het gaat gewoon even voor het liedje en voor de mensen die kijken. Dat is dan toch even een extra dingetje. Dit is goede tijden dit. Ja, maar... ja, oké, waar zitten we? Oké, dan gaan we nog een keertje, hè? Eén vraag die ik zou willen stellen. Eén vraag aan jou. Blijf je vanavond bij mij? Zie ik je later aan het ontbijt? Welke fantasie heb jij wanneer je naar me kijkt? Ga jij met me mee? Ik sta altijd zo te springen en dan zeg ik altijd zo'n feestend, even rustig allemaal. Even chill. Naar huis en laat me niet alleen. Maar toen sla je armen om me heen. Nou, heel graag. Ja. En dat zit er alweer op, zeg je? Dat zit er alweer op, ja. Ongelooflijk, hè. En het was, waarom doe je het zo kort? Ja, je moet de kijkers een beetje geboeid laten. Okay. Ja, ik wil gerust wel even door. Je wil dat ze denken van, ik wil meer. In plaats van dat ze denken, nu is het genoeg geweest. Ja, precies. Okay. Nou, ik wil gerust wel. We zijn namelijk nog niet bij de bestemming. Ik wil nog even door praten. Dat maakt me niet zoveel uit. Nee, maar ik ben op zoek naar nog zo'n soort liedje. Ja, maar die heb je dus nu. Nou... er zijn meerdere mensen voor mij aan het werk. En vorige week heb ik ook weer een paar jongens, jou wel bekend, aangesproken. Want ik zei, jongens, hey, als jullie zo'n leuk liedje hebben voor mij... En wil je dat? Nou, onder andere, ja. En die gaan daar mee aan de slag. En Thomas, ik ben benieuwd. Het zou ook kunnen. Ja. Ja. Nou, die hebben wel leuke hitjes geschreven voor onder leven. Ik heb Thomas hier in de auto ook gehad. En, ja? Ja, dat is wel een hele gevlogen schrijver. Hij is gisteren ook bij die Buma NL geweest en... Ja. Ze hebben daar een demo panel gehad.
Oké. Hebben ze met een artiest in één middag hebben ze een liedje gemaakt. Dat moesten ze dan tegen een andere band opnemen. Echt waar? We hadden wel verloren. Maar daar kwam ook omdat de andere bandje het van huis uit. Die had echt een onwijs goede hit. Ik denk zelf dat het echt een hitje is. Van je, huis uit, dat ken ik ergens van. Ja, die jongens komen ook hier uit Noord-Holland. Oké. De regio Horen, zeg maar. Ja. En die worden heel veel gedraaid op 100% NL. En die hadden echt zo'n Nielsen liedje. Echt super gaaf. Oh. Dus een hele leuke dag weer gehad, Buma NL. En vooral een hele leuke nacht. Ja. Dus ik heb wat gemist. Je hebt wat gemist, ben ja. Ik er hier niet bij. Ongelooflijk, hè? Tja. En dan moet ik het altijd in de gaten houden. Moeten we hier nog bijna links, hè? Nee, dat is verder. Oké. Okay. Hey, en daar zo meteen. Dus de toekomstplannen zijn twee nieuwe cd's. Een twee eigen Nederlandstalige single. Een eigen single. Hey, en concertje? Of vind je dat... Concert? Ja, theatertour of zo, weet ik veel. In de zin van die twee kleine kleutertjes. Ja. Is dat niet een dingetje? Dat zou kunnen? Ik heb nu natuurlijk een jaar lang getoerd met twee kleine kleutertjes. Wat echt ontzettend leuk was. Okay, ja. En ik hoop inderdaad dat volgend jaar weer terug gaat komen. En ik zag een goede foto met Brandweerman Sam voorbij komen. Daar waren mijn jongens helemaal jaloers op. Dat jij met Brandweerman Sam op de foto stond. Ja, door die kinderen. Ja, jij bent een held van ze, maar de brandweerman Sam is de grootste held natuurlijk, dat begrijp je wel. Als jij nou even je adres naar mij stuurt, dan zorg ik ervoor dat ze mijn nieuwe album krijgen. Oh ja, gaan we regelen. Nou, okay. Hartstikke bedankt. Ja, we zijn er alweer. Ja, we zijn er alweer. Hartstikke bedankt. Jeetje. En ik zet hieronder even alle gegevens van Monique en druk nog even op liken. Abonneer je nog even op mijn YouTube kanaal en dan zeg ik bye bye. Doei. Tot de volgende keer.